In de loop van oktober 1945 worden steeds meer Engelse troepen op Java aan land gezet. Op veel plaatsen zijn gevechten uitgebroken tussen republikeinse strijdgroepen en Japanse garnizoenen die weigeren te buigen voor een Indonesisch gezag. In Surabaya zijn de Japanners al op 1 oktober eigenhandig door de bevolking ontwapend. Toch landen de Engelsen ook daar. Toen de eerste Britse troepen landen op 25 oktober, wij kregen een telegram dat wij ze hun goed moeten ontvangen. Nou, wij hebben ze natuurlijk goed ontvangen, in de zin dat wij dus... ik was toen naar de haven gegaan, naar de marinebasis daar in Surabaya. En toen zagen we dus die 3-4 oorlogsschepen van die Engelsen. Hè. Toen gaan ze met lichten zeilen. En we hebben een paar van die mensen die dus die lichten ook kunnen. En dan zeggen ze, we are going to land. Hè. Nou, ik sprak dus mijn Engels, mijn Hollands-Engels. Oh, nou, die jongelui die vragen, nee, wat betekent dit? Nou, dit betekent, nee, niet landen. Hè. De opdracht was even wachten. Hè. Wij zullen eerst hier alles maatregelen nemen voor dit. No, we want just water, zeggen ze. Ik heb hem weer vertaald. Kijk, ze willen alleen maar water. Waarvoor? Laten we even wachten. En dan zeggen wij geven don't plan, wait till further order. Nou, further order is eigenlijk een vertaling van wacht tot nader order. Hè. Ik kon het Engelse woord niet goed. Dan zeg ik, nou, wacht tot nader order. Dus wait till further order. Weet u wat die Engelsen hebben gekebeld? Ze hebben gekebeld, we don't take any order from anybody. Nou, en toen zet ik daar. Ik was een beetje geschrokken. Die jongelui vragen, apa artinya itu? Wat betekent dat? Hè? Ze eisen dat. Ik zeg dan, ze willen geen order van jullie aannemen. Nou, wat gaan we doen? Nou, en zij gaan door en door dichterbij. En we hebben geen afweergeschut of geen... We hadden wel kanonnen, maar we kunnen ze niet afschieten. Dus toen gaan die Engelsen landen. En dat is gebeurd op 25 oktober 1945. Ondanks onze waarschuwing. Nou, toen hebben ze geland. En toen hebben we maar besprekingen gehouden. En daar heb ik dan voor het eerst ontmoet die Captain Shaw, Colonel Bugh en dan brigadier Mellebeek kwam later. Nou, toen zat ik dus met hun te onderhandelen. Maar intussen gaan hun soldaten maar de stad in. En toen zeg ik, ja, what are you going to do? Oh, they don't make any difficulty for you. En ik vertelde, ja, kijk, wij zijn nu bezig om voor hun een kwartiering te zoeken. No, they will sleep on the street, they will sleep before building. Toen gaan ze bepaalde gebouwen bezetten. Dat was dus gebeurd 26, 27 oktober. Begonnen wij te slaan. Hè? En wij vechten dus zoals wij denken te moeten vechten. Hè? Zonder techniek, zonder enige orde, maar toch met heroïsme en patriotisme. En we hebben bijvoorbeeld tanks veroverd van die Japanners. En dan is het natuurlijk zo gek dat wij ze niet kunnen besturen. Hè? Kijk, het is een uit de grond gestampte leger. Hè? Een partisanenleger, plotseling tanks. Hè? Nou, en toen hebben we maar een Japanners hebben wij dus onder pressie gedwongen om ons te leren, hè, in die gevechten. En toen we dat kunnen, toen gaan we dus die Engelse posities in. Hè, en we hebben kogels meegenomen. Ik herinner me omdat ik toen dicht bij een van die gevechten was. Hè. En dan gaat die tank maar niet schieten. Hè. En wij schreeuwen, schiet toch, schiet toch. Nee, ze kunnen niet schieten. Hè. Bleek toen, gaan ze wel terugrijden, dan kwamen ze terug. En toen bleek dat die kogels die ze hebben meegenomen, dat zijn andere kogels, die klopt niet. Nou, dus zulke dingen gebeuren vaak. U was zelf ook gewapend? Ja, ik was kapitein, zoals ik zei. Dus ik moet met die Japanse beenkappen rondlopen en met die samurai zwaard en met een pistool zo. En ik moet ze af en toe weer in de lucht schieten zo. Maar het is te zwaar, die pistool. Hè. Dan heb ik maar veranderd in een damespistool, dat kefgeluid zo. Hè. Nou,
Ja, dus je moet maar meedoen. Hè. Je vocht ook mee? Ja, dus dat wil zeggen vechten in de zin. Ik had een motorfiets. Hè. Nou, met een motorfiets moet ik daarheen, daar. Ja, ik weet ook niet wat een kapitein moet doen. Ik had ook geen manschappen onder mij. Want ik was eigenlijk een kapitein meer voor die onderhandelingen. Ja. Maar soms zijn er geen onderhandelingen. Wat moet je dan doen? Heel veel leuker om dus de straat op te gaan en met die motorfiets. En waar zijn die gevechten? Nou, die gevechten hebben geduurd 3 dagen, 3 nachten. Dat was dus 28, 29, 30. En 6000 battle-hardened British troops van de 49ste brigade. Die was dus helemaal geïsoleerd, hè, en tot in de pan gehakt. Hè. En toen... De benarde Engelsen wenden zich tot de leiders van de republiek. President Sukarno en vicepresident Hatta vliegen naar Surabaya en bereiken een wapenstilstand. De vrede is van korte duur. De Engelsen ontdekken dat hun brigadegeneraal Malaby is gesneuveld. Indonesische ooggetuigen melden een niet verklaarbare ontploffing in Malaby's auto. De Britten spreken van moord. In een ultimatum eisen ze de overgave van de daders op straffen van de hardste represailles. Brigade laten landen. En toen op 9 november hebben ze dus die ultimatum aan ons gestuurd, die bekende ultimatum, dat wij met onze handen zo naar voren, met een witte vlag en alles moeten inleveren. Die Engelsen, wat denken ze toch? Ze denken dat wij zomaar willen overgeven. En er zijn 2 plaatsen bepaald. Op zo laat moeten wij komen om ons over te geven op 9 november 6 uur 's middags. Anders, dan zeggen ze, we will use our whole weight of air, land and sea force against the republic. Nou, we hebben nog geprobeerd om Jakarta op te bellen. Dat is dramatisch, die avond, 9 op 10 november. Toen hebben we eindelijk minister van Buitenlandse Zaken Subarjo gesproken door telefoon. En wat was zijn antwoord? Wij weten het niet. Wij laten het aan jullie over. Nou, wij wachten. Op 10 november, 's ochtends 6 uur, beginnen de eerste bommen te vallen. En toen hebben we ons verdedigd. Het duurde 21 dagen, die strijd. Wij hebben verloren, geloof ik, meer dan 16.000 mensen aan. 10.000 gewonden. De hele stad werd toen geëvacueerd. En daarom is 10 november tot nu toe altijd herdacht als de Heldendag. En de Heldendag van Indonesië is geboren niet uit de strijd tegen de Nederlanders, maar uit de strijd tegen de Engelsen. Het is Surabaya.